op het metronetwerk van Amsterdam. Leuk. Je hebt even nodig. Ja, dat was hem, Rick. Moeten geduld hebben. Oh man. Nog een krantje lezen ondertussen. Pak jij de krant. Nou, welkom bij deze nieuwe Vraagje Vrijdag dus vanuit de trein. Ja, we zitten in de trein, ja. En dat is behoorlijk interessant. Aan de andere kant, hier heb ik nog... De Oosterlingen. Jordi en... De Vincent. De Vincent, the one and only. Nou, wij gaan nu een keer Vraagje Vrijdag speciaal vanuit de trein doen. We hebben geen idee wat er gaat gebeuren precies. Ik pak de vragen hier erbij. Allereerst, jij bent aan het kijken in de krant. Wat kom je allemaal tegen? Best wel interessante dingen hoor. Ik zie Matthijs van Nieuwkerk met een D66 shirt. Serieus? Ja, kijk maar. Staat erop. Oh ja, staat erop. Met een biertje. Ja. Dat is nieuws. Matthijs van Nieuwkerk met een biertje, Jordi. Ja, we doen het krantje gewoon weg. We gaan gewoon door met vragen, weet je. Dat is Vraagje Vrijdag gevraagd en logisch. De eerste vraag is, wat is jullie favoriete gamekanaal? Dat is een moeilijke. Ja? Een moeilijke. Wat is mijn favoriete gamekanaal eigenlijk? Ik ben laatst heel erg fanatiek door Jordi eigenlijk ook een beetje dat Twitch Plays Pokémon aan het volgen, de streams. Ken je dat? Nee. Echt fantastisch. Het is zeg maar Pokémon, alleen de input is de mensen in de chat. Het is zo'n grote chaos. Mensen typen up, down en ze zijn echt uren bezig met één gym halen. Dat is echt geniaal om te kijken. Serieus? Ja, echt fantastisch. Nog even wat, jij bent ermee gekomen? Ja, ik zeg maar iemand van mijn server die was het aan het kijken en die heeft het aan mij doorgestuurd. En sinds die tijd kijk ik ook. Ik kijk vanaf de tweede dag als het goed is. En dat was gewoon echt 17 dagen lang hebben ze geprobeerd Pokémon Red uit te spelen. En dat allemaal door random mensen, een paar 50.000 of 100.000, ligt er maar net aan hoeveel mensen erop zaten. Wauw, dat heb je netjes gedaan. Ik hoorde trouwens ook iemand van de trein. Dus ik moet even direct vertellen, deze Vraagje Vrijdag is een beetje raar, snel en ongemakkelijk. Omdat we in de trein zitten, dames en heren. Het is niet vaak dat als ik mijn hand over het gangpad doe, dat ik de kans heb hier... Ja, om Jordi te spreken. Ja, en om iemand op zijn bek te meppen, zeg maar. Dat is echt de dubbele kans die ik hier heb. Maar wat is nou jouw favoriete gamekanaal? Het klinkt zo cheesy, maar het klinkt zo cheesy, dat is mijn favoriete gamekanaal. Nee, als ik gaming kijk wil ik gewoon lachen. En dan PewDiePie is toch iets waardoor je altijd lacht. Alleen het nadeel is, daarom ga ik niet zeggen dat PewDiePie mijn favoriete gamekanaal is. Want er zijn een paar van jullie kijkers, van die kleine teringkijkertjes, die over elke video reageren. Wat reageren ze altijd? PewDiePie. Ja, je hebt het gejaagd. En wat zei jij? Ja, altijd comments. Je lijkt op PewDie zelfs nog. Hè? Bij mij, hè jongens? Ja, maar jij hebt een baard, dus dan is er iets voor te zeggen. Hè? Ik kan niet de hele tijd naar jou, Vincent. Sorry, Vincent zit net te vers weg van alles. We gaan door met de volgende vraag. En de volgende vraag is... beste Bardo, zou ik op maandag 10 en dinsdag 11 maart bij jou een snuffelstage mogen lopen? Het ligt eraan of je cocaïne meeneemt. Ja, als je cocaïne meeneemt, ben je van harte welkom. Kan lekker snaven. Ja, ze noemen mij ook wel de Wolf of Deventer. We gaan even kijken. De volgende vraag is van Rick en David fan. Nou, deze is helemaal voor jou. Helemaal voor mij. En de vraag is... Hoe lang is je lul? Nou... Komen we bij die vleessjaal van een hele tijd geleden in Keulen? Bardo heeft een peek zo lang als een sjaal. Hij om zich heen. Dat ik het in de winter warm heb. Dat is lang geleden. Dat is echt lang geleden. Klassiekertje. Oh, wauw. Hoe lang is jouw lul? Een Chinees. Je moet trouwens wel beseffen, dat vraag je vrijdag opnemen midden in een drukke trein. Dit is weer een van die gevolgen, dat we over piemels. Dat is... Laten we dat niet doen? Ik wil best over mijn penis praten. Daar heb ik echt totaal geen probleem mee. Echt waar? Nou, oké. Dan. Weten de mensen ook in de coupé wat we kunnen verwachten, weet je wel. Als er vrouwen zitten in deze coupé die willen flirten met Rick, dan weet je waar je aan toe bent. 18 centimeter. 18 centimeter? Erect of slap? Erect, dat wel, ja. Erect? Ja, okay. Oh. Het is midden gemiddeld, dus ik kan niet klagen. Wat is jullie favoriete vruchtensap en de meest ranzige? Eerste favoriete? Aardbei shake. Ga maar door, want ik drink niet veel. Ik milkshake aardbei. Wat? Milkshake is er geen vruchtensap? Ik vind al de vruchtennectar, 12 vruchten, heel van ja, Foma kennen jullie, dit is natuurlijk Noord-Holland, maar dat is wel de shit. Nou, voor mij is wat hij daarnet zei waarschijnlijk het ranzigst, dat klinkt... Het is toch verschrikkelijk. Oh, oké. Okay. Daar heb ik een goede gok gemaakt. Wat is jouw ranzigste drankje? Bessensap. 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 En jij? Valt kokos eronder? Kokos is geen vrucht volgens mij. Banaan. Ja, ik drink geen vruchten zo. Laat maar. Ik hoor vier mensen door elkaar. Ketchup is een vruchtensap. Holy shit. Hij drinkt alleen warme mannenpap.
Ik denk dat we wel een beetje een idee hebben van hoe vraag je vrijdag is als je het in de trein gaat doen. Rick pakt zijn krantje al terug. Ik zie Vincent en Jordi, of Jordi gaat lekker chillen. Vincent blijft lekker zitten, hij wil vragen erbij, maar er komen geen vragen meer. Vincent, bedankt voor het kijken deze Vraag je vrijdag live vanuit de trein. Geef vooral een groen duimpje, abonneer hier beneden. Daar op ons. Op iedereen. En ik krijg, is dit jouw Franse petje? Heel raar uit. Echt hoor, en daarom ga ik niet in de trein met Barjertouw. Bedankt voor het kijken en later.